die naam alleen al. Pukkelpop, we kunnen ons dat nu niet meer voorstellen, maar dat woord alleen al had iets alternatief. Dat was al revolutionair. Pukkelpop, goedemorgen. Ik zie dat het een zware nacht geweest is. Wat ik hier voor me zie lijkt weer op Rimboerog. Pukkelpop in de beginjaren, dat is dan midden de jaren 80. Dat waren de jaren van Thatcher en Reagan, politiek. En ook België droeg toen rechts, zal ik maar zeggen. En Chokri en Marie en een heleboel andere mensen, wij ook waren eigenlijk bezig met op een heel voorzichtige manier met een tegencultuur. Het was pas achteraf dat we leerden dat er effectief een partij mee gemoeid was. Maar het was wel duidelijk dat het een beetje een gebalde vuist was. Ja, ik zal zeggen tegen het establishment op dat moment. En dat kon ook in Limburg, in Heppen, een onmogelijke plek. Het moest dus niet in Brussel gebeuren of in Antwerpen. Dat was wel bijzonder. De eerste edities, Anne Clark, DAF, fantastisch. Het optreden van de Duits-Amerikaanse Freundschaft DAF, die enkel optraden met een muur vol cassetterecorders en dan ook meteen uitgejouwd werden door het publiek. The Neon Judgment, Front 242 heb ik daar gezien in Heppen, geweldig. Waar Pukkelpop zijn nek durfde uit te steken. Amy Winehouse bijvoorbeeld, die stond hier 6 jaar geleden. Voor iemand ook maar gehoord had van Amy Winehouse, omdat je in zo iemand, lang voor die is opgepikt door de business, kwaliteiten vermoedt. Ondanks het internationale, globale karakter van Pukkelpop, want dat heeft het heel zeker, met een ziljoen groepen die hier spelen en publiek dat eigenlijk afkomstig is uit heel Europa, blijft dat toch een soort Limburgse stempel houden. Ook backstage en ook in het artiestendorp. Dat vind ik zo schoon. Dus je hoort hier heel de dag, 3 dagen aan een stuk, voornamelijk Engels, maar ook Frans, Duits, Spaans, Russisch, noem maar op, backstage. Maar als je dan een pintje gaat bestellen aan een toog in het artiestendorp, dan is dat van, stuur je bonnetjes alstublieft. Kijk, dat vind ik wel schoon. Dus er hangt nog altijd die lokale stempel van ja, wie wij zijn. En je kunt ondanks al die artiesten die hier op deze wei rondlopen 3 dagen lang, kun je niet ontkennen waar die wei ligt. Namelijk in Kiewiet. En als mensen vragen waar ligt Kiewiet, dan is dat daar, ja, tegenover die vierkante kerk zonder een toren.